Hi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl, de Russische economie. Ik heb het er al vaak over gehad. En ja, we zien gewoon dat het slecht gaat met de Russische economie. Ik kreeg commentaar van iemand die zegt, ja, dat hoor ik al 4 jaar. Ja, en misschien ga je het nog wel 4 jaar horen. Het punt is namelijk, die Russische economie gaat slecht, is steeds slechter. Maar we zullen pas het eindresultaat zien op het moment dat hij instort. En een dag daarvoor is nog niet duidelijk dat hij de volgende dag zal instorten. We hebben niet voldoende inzicht in wanneer dat kantelpunt er is. Dat is er gewoon niet, omdat dat deels ook sentiment is. Er is een moment dat de banken, want dat zijn dan degenen die het vooral zullen zijn, ineens zeggen, ja, dit trekken we niet meer. Ja, dat punt, dat kan niemand voorspellen. Maar wat we nu zien, is dat grote bedrijven in Rusland verliezen maken. Nou, dat kunnen ze een tijdje volhouden. Vergeet ook niet dat Rusland, de staat Rusland, heeft ook heel lang deze oorlog voorbereid. Rusland heeft een flinke tijd een enorme goudvoorraad aangelegd. Het ging ook hartstikke goed economisch met Rusland, want de Europese Unie nam gewoon enorme hoeveelheden gas af. Olie liep lekker, de Rosatom dat ging goed. En andere grondstoffen, uranium, dat werd allemaal goed verkocht. Dus het is heel lang goed gegaan voor Rusland. Dus het land was rijk. Het gekke is ook, als de Russische leiding had ingezet op het welvaartsniveau van de bevolking, dan zou Rusland een van de rijkste landen ter wereld kunnen zijn. Helaas is het zo dat ze andere prioriteiten hadden. En die prioriteit was, we willen nog meer grond, we willen nog meer macht. Ja, en dan houdt het dus op met de welvaart. En dat is jammer, want Rusland is nog rijker als dat ze zelf zou denken qua grondstoffen. Ze weten in Rusland niet eens zelf hoeveel ze toch wel niet hebben. En dat komt omdat de rivieren in Siberië van zuid naar noord lopen. En dus we komen dus in bij de Noordpool, daar lopen de rivieren de oceaan in. En daardoor is er weinig verkeer, want eigenlijk alles in Rusland gaat van Moskou naar links of naar rechts. Nou, dat betekent dus dat je overal rivieren tegenkomt. Nou, dat betekent dan vervolgens dat de Russen voornamelijk in het zuiden van Siberië, want daar is het minder koud, daar de wegen hebben gelegd en de spoorwegen. Nou, dat zijn dan niet eens zo heel veel, maar het noorden, daar was verhoudingsgewijs weinig gedaan. Dus daar zijn hele, nou ik zou niet wel streken, maar het zijn bijna werelddelen, zo groot is dat land, maar hele stukken land waar eigenlijk nog nooit onderzoek is gedaan, wat zit daar in de bodem. Dus het land heeft zo ongelooflijk veel. Nou, we weten in Nederland en België dat we prachtige wegen hebben en iedereen heeft riolering, iedereen heeft stroom. Daar is Rusland gewoon te groot voor. Het is onmogelijk om een huis wat gewoon 1000 kilometer ten opzichte van het echte eerste dorp ligt, om die een riolering te geven die aangesloten is op dorp, dat gaat gewoon pertinent niet. Dus dat is al anders. Dat betekent niet dat er dus minder welvaart hoeft te zijn, maar je moet het anders regelen. Een land als Rusland zal het niet voor elkaar krijgen om, zoals we hier in Nederland hebben, overal de straten zo netjes te hebben. In Moskou en Sint-Petersburg lukt dat, maar in een dorpje heel ver weg in het binnenland, ja, daar zal het gewoon minder zijn. Oké, nou, dat is dan zo. Maar het land zelf had heel rijk kunnen zijn. En het is gewoon echt jammer dat het daar toch insteekt op andere zaken dan de welvaart van de bevolking. En het is nooit anders geweest in Rusland. Dus het is ook niet dat ze een trendbreuk hebben onder Poetin. Nee, het is juist, het probleem is dat hij terug is naar de tsaartijd. En het communisme deed dat in feite ook. Rusland is eigenlijk altijd zo geweest, maar is ook altijd een land geweest wat meer wilde. Dus dat is op zich geen trendbreuk, helaas. En ja, dat maakt dus dat we niet anders kunnen verwachten. Het zou een verrassing zijn als het een trendbreuk zou zijn. Nou, dan is dus inderdaad nog steeds de vraag, wanneer gaat het dan mis? Ja, wat ik al zei, het is onmogelijk om dat te zeggen, maar het gaat wel slechter. En we weten zeker, volgend jaar gaat het nog slechter. En als we kijken naar de oliemaatschappijen, iedere aanval op een olievoorraad is weer een verlies voor zo'n bedrijf.
Iedere aanval op een elektriciteitscentrale is dat ook weer. En dan kan je zeggen, ja, maar dat doen ze in Oekraïne ook. Dat klopt. Alleen Oekraïne krijgt steun, financiële steun vanuit het Westen, om dat te compenseren. Dus vandaar dat Oekraïne dat wel kan volhouden, maar Rusland krijgt die compensatie niet. En daar moet het uit de eigen economie komen. Ja, en daar kan het niet uitkomen, want dan heb je nu ook nog eens een keer de olieprijs die daalt. De gashoeveelheid die ze verkopen, die neemt af. En er zijn steeds meer embargo's. En embargo's hebben het vervelende eigenschapje dat het lang duurt voordat je het gaat voelen. En een embargo kan je ook ontlopen. Dat is ook de sport natuurlijk, dat er een embargo is en dan gaan er allemaal mensen kijken van oké, ik kan nu meer verdienen als ik toch ga leveren. Nou, dat is dan de sport. Als je gepakt wordt, dan ben je je vrijheid kwijt. Maar ja, er zijn mensen die vinden dat dan toch interessant genoeg, omdat je er veel winst mee kan maken. Dus Rusland komt wel aan die spullen, alleen het duurt langer en het is duurder. Dus het is ook weer een verlies. En ja, goed, daardoor hebben ze last met productie van zaken, dat het allemaal niet zo lukt. En Rusland heeft nu eenmaal last van de Hollandse ziekte. En de Hollandse ziekte was het feit, in Nederland is dat dus ontstaan. We kregen de gasvoorraad ineens en dat betekent dat we heel veel geld hadden. En met dat hele vele geld konden we in het buitenland de spullen kopen die in ons eigen land eigenlijk ook gemaakt werden. Maar ja, in het buitenland, dat zag er altijd mooier uit. Gras is altijd groener bij de buren. Dus werd er in het buitenland gekocht en onze maakindustrie ging kapot. Dat is dus ook in Rusland gebeurd. Hun maakindustrie hadden prachtige auto's, Lada's en meer van dat soort dingen. Dat is allemaal kapot gegaan omdat de Russen zoveel geld kregen, de Russen in Moskou en Sint-Petersburg, om Mercedes'en te kopen en om Audi's te kopen. Ja, dan is je eigen auto-industrie, die is over en uit. En dat is dus in Rusland gebeurd. Daar hebben ze nu dus last van, nu er embargo's zijn, want die Russen kunnen zelf niks maken. En vervolgens hebben ze dan ook nog het feit dat de werkloosheid is daar 0,0. Dan denk je, oh, dan gaat het dus goed met de economie. Dat gaat het dus pertinent niet, want je kan ook niet meer groeien. Je hebt een verdwenen werkloosheid, omdat je dus 1 miljoen mensen uit de economie hebt gehaald, omdat ze de oorlog in moesten. Er zijn minstens 1 miljoen Russen die zijn gevlucht. En er zijn continu Russen op vakantie in het buitenland. Die noemen we niet dat ze gevlucht zijn, want zo zeggen ze dat ook niet. Maar ze hebben een permanente vakantie in het buitenland. Dus er zijn enorm veel mensen weg. En dat zijn juist de kansrijke mensen die dus een carrière zouden kunnen hebben als ze dat zouden willen in Rusland zelf. Maar ze zijn vertrokken, want ze willen geen kanonnenvoer zijn. Dat verlies voor de economie is ook enorm. Nou, en dat gaat alleen maar slechter. En dan is het wachten op het feit van wanneer gaat het zo mis. De oorlog, als die verloren gaat worden door Rusland, en ik denk dat dat gaat gebeuren, dan zal het waarschijnlijk een verlies zijn op basis van de economie. Het geld is op. En dan houdt ineens alles op. Dan komt er dat domino-effect van oké, het geld is op. Nou, dan willen de soldaten niet meer vechten. Dan gaan mensen in opstand komen. Dan gaan er overal onrust ontstaan. En op het moment dat dan de elite zegt, ja, maar nu is het afgelopen. Ja, dan is het over en uit met het regime van Poetin. Ik kan niet voorspellen wanneer dat komt. Ik kan alleen maar zien dat het steeds slechter gaat met de economie. En ja, dat hoor je jaar in, jaar uit, tot het over is. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar de website www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.